Hey Johnny. Lianne. Kom maar. Reina. Marije. Oh, dit is echt moeilijk om te zien. Nou ja, Sanne, Reina, Marije en Mathilde. Ja, Lianne. Jildau. Jacobien. En Frida. En Sjors. Nog even, dan kun je hopelijk wel bij de merries. Hoi. Je hebt haar Rinske en Gea die helpen even. Vet leuk, vet lief. Hey, Wonder. Hoi. Hey, Sally en Wonder. Hey. Hoi. Lekker pieken. Hey. Hey. Hey Sally. Rijntje.
Nou, dat gaat een boord, maar ik ga nog een machine. Daar ergens. Oh. Zit daar. De luchtballon. Hallo? Hey Spidey. Deze vinden ze nog net zo leuk. Die wel. Bjarni.
Yuck. Hey, Spidey.